Onder de zinnen luidt je het net, want het weer prachtig waar wat dat onbelangrijk. Maar het viel er wel koud aan. En het kwam natuurlijk door die koude noordoostenwind. En door de komende nacht sprutsen, het wordt vol op winter. Wel, joen en vannacht helder waar. En dat betekent een temperatuur die zakt naar 0 of -1 op de eiland, -3, -4 op het vasteland. Maar het zou op plakken misschien nog wel eens -4 worden kunnen. En dan hebben we het over matige frost. En dat betekent ik tegensferen groenfrost. Wien is er haast net uit het oosten en noordoosten waar je krijgt 1 en 2. En dan morgen. Morgen wordt het een dag met een zinnen. Maar zinnen misschien waar. Misschien hier en daar een beetje bewolking in het zuiden, in het eerste. Maar verder is toch 1 en al zinnen. Maar die temperaturen willen nog net echt omheen. Zo'n en 9 graden. En de wind uit het oosten en noordoosten waait. En die is zwak of matig. In de nacht naar Manjeta ik alweer lichte frost. En dan moeten we fruitje naar Manje met flink wat zinnen. Hoe daar ik denk zo'n... ja, dan wil het nog net terug, zo'n 8 of 9 graden. En we hebben het in de nacht nog altijd nur 1 of 2 graden frost. Zorgen we dan naar de tienste, dan hebben we het 10 graden in de nacht om het vriespunt. Maar nog altijd een zinnen en zinnen. En op waanzin meer bewolking, de wind dik staar gewoon wat om. Temperaturen 12 graden, in de nacht nog 20 rein. We moeten manje, maar weer even in het waarsje.